making believe that you still love me. It's leaving me alone. I'm so blue. I'll always dream, still I'll never own you. De band is ontstaan, de oorsprong lag in Aardeboon. Daar zijn wat maten van mij, die spelen alle jaren. Ja, die spelen een instrument, gitaar, basgitaar, Inge zit achter de drums, uiteraard. Ik zit er ook bij, maar ik deed niks. Ik geef wel een blokfluit, maar dat past er net bij zijn ze. Toen dacht ik, verdikke, had ik nou zong, had ik een zanger nodig. Dus, nou, dat was mijn algemene stem, maar dat om. En toen ben er amateurjongen, daar spreken we van soundmix shows, maar toen ben het amateurjongen. Er kwamen voordragen, beatbands, googelaars, solisten, neem maar op. Ik deed daar een versje van Jim Reeves. Ik nam een gospel, niks mis mee. Supper Time, dat weer in ter kappelen. En ik won daar de eerste prijs. Een beker. Nou, dat was eigenlijk de start van Early Bird. En toen ben ik begonnen te zingen. En weer al je nummers van Jim Reeves hast. Maar we gaan overal heen, al je bekers, medailles en oorkondes en weet ik het. Mooie juryrapporten erbij. Tot op het moment hebben we het wat uitbreid en gaan we naar bruiloften, feestjes. Het was een beetje professioneel, wist je wel. Toen breidden we dat ik wel uit met Johnny Cash en George Jones en Charlie Pride en Buck Owens, wist je wel. En zo hebben we dat. Maar in Fjouwen ben we toen begonnen. Siep Bangma, Albert Veld, Koen Paulusma en ik dus als zanger. Ja, een prachtig mooie tijd gewoon. Het waren altijd covers. En, want wij waren net bij macht om eigen nummers te schrijven. Dan moet ik nog goed Engels kennen. Wordt het wat een soortje. Maar ik ben toch begonnen en ik had toen een nummer maken, Mother Played the Dobro. Ze zullen straks ik van de radio jaren, neem ik aan. En dat was zelfs draait door Frits Spits. Dat stond in de top 40. Ik zeg dan altijd waarschijnlijk op 40ste plek, maar dat kan niks schelen. Dat kon Mother Played the Dobro, dat kon over een gezin, muzikaal gezin. En de mem, die spelen een dobro. Op een knibbeltsaste ding. Hè. En met allerlei versjes erbij, zong alleen mij. Later is mijn kant overleden. De dobro werd verkocht. En ik slenterde door de steden op mijn reinige dag. En zie ik die dobro hangen van die mem. En de versjes begonnen met te leven. Dat was juist het verhaal. Zo nou en dan zitten we wat om leeg pitje. Maar dat waar ik bij compenseerd met het optreden met Amble Harris in Rotterdam, in Ahoy. Hebben we tussen de Amerikaanse artiesten staan. Dat ging net helemaal gratis, maar dat konden we betalen met de royalties van Telstar, Johnny Hoes. Wist je wel? Je kocht niet min of zo? Ja, we kochten. Daar zijn altijd mensen bij die woonden onvertjenen. En dan zijn ze, Early Bird, dat is van mij, maar dan moest al even betalen. Ga. Maar alle willen je. Prachtig mooi om dat mooi maken te hebben. En we hadden zilveren gitaarboom. Hè? Dat was dus de ultieme prijs op het countrygebied hier in Nederland. Wanneer je de band eigenlijk stoppen in die bezetting? Ik meen van 92. Waarom? Ja, waarom? Omdat sommige muzikanten, bandleden, ja, die om een of andere reden gingen die erbij waaien. Dat moest ongevuld worden. Maar dat ging altijd wat mindere kwaliteit, wist je wel. Op een gegeven moment zei ze, ja, nou kent Alex niet meer. We gaan op en we zijn nog gestopt. Maar ik ben met Karen teruggegaan, Karen Wieling. We hebben een keer staan met hij hier in de studio. En, maar toen is Karen en ik opgehouden, toen is Siep Bang met mij mee teruggegaan. Een van de eerste oprichters, in de beginjaren. En toen is Siep ziek geworden en nou doe ik het met Maurits. Nou, ik ben er eigenlijk mee opgegroeid. Al van nou dat ik mij kan heugen, dan kom ik al bij Paken thuis en stiet de gitaar in de hoeken. En als heel iets jonkie, dan pakte ik al de grote gitaar en dan zie ik erbij wat op om te wagen zit. Maar. En ik ben linkshandig, terug naar Jerm.
Maar hij speelde goed linkshand en rechtshand en zo. Ja, een beetje standaard greepjes had ik mezelf erom geleerd. Omdat ik hem altijd pakte vanzelf. Nou, ik ben er zo dusdanig mee opgegroeid. Dat er binnen al wel genoeg foto's in de ronde. Dat zit ik als heel lief mannetje zit ik naast Uspaken en Karin tijdens het optreden. Want zo ben ik altijd best. Dan woe ik mij en dan kon ik als heel lief mannetje kreeg ik een gitaar en ik mocht er altijd bij zitten. En het is voor mij eigenlijk, ja, het zit er altijd best. En naarmate ik wat ouder was en dat ik steeds beter begon te begrijpen en ik wil echt zeggen van wat Uspaken en de hele band al die dingen had. Ik vond het wel echt ontzettend gaaf wat ze presteerd hadden. En ja, toen ik denk ik 4 jaar ben ik erbij kwam als het ware. En ik heb misschien 12 nog steeds altijd op paard. Ja, en het blijft altijd uniek om toch, nou, als je weer even naar de zijkant, dan ben ik mijn paard op paard en Beppes die vaak achter de knop. Ja. Familiebedrijf. Ja, het is echt familiair in die zin. En de passie voor muziek is compleet oerslijn. Dat ik ben zelf al vanaf jongs af aan geen speelje en ik begon bij scrollen en dat soort dingen. En ja, op een gegeven moment, nou, ik op mijn leeftijd, op het moment dat ik dacht, met het project wat wij nou gaan starten, met Early Bird, ja, dat is wel een droom die werkelijkheid wordt. Dat ik als lietsmannetje al dacht van, nou, het zou toch wel leuk wezen om ooit nog eens iets met Uspaken te doen. En nu gaan we dat dingen met de hele oude club. Ja, dat is... Wij zijn begin 2024 ben we begonnen. Ik kreeg een beetje het idee van, nou, ik zou toch wel graag nog een keer een album met Uspaken op willen nemen. Mijn eigen materiaal. En ik hier dat ideetje voorsteld en Paken zei wel van, nou, het wordt wel moeilijk voor werk, maar we gaan ervoor. Dus wij hadden archieven uitspit, wij zijn van alles trokken. Ik had 60 jaar historie, heb ik eigenlijk trulle handen gehad. En ja, wij hadden een selectie uitmaken van vestjes die nog net uitbracht wien, die al wel heel skoft op de planklijn. Nou, en dat hebben we besloten van, nou, dan maar wat voor mij hier. We gingen stikken wat nummers en toen zei ik, er moet nou wel wat wezen. En Mouders sneupte alle steeds in het archief om, ja, ik ga hier nog een vestje. Oh, ja, dat is dat, hoe weer de melodie geweest. Oh, ja, zo. Dus we hadden 12 nummers en een eigen nummer van de Mouders erbij. Ja. Hoe heet het album? Good Old Country Songs. Een beetje, ja, het ben ouderwetse country vestjes. Het is hartstikke leuk. We hadden maken met de oude band. We hadden een vriend benaderd. En iedereen weer dol enthousiast met dit project te gaan ondernemen. Dus dat ben wij bij Oyo Sound Studio in Lauwert-West. Daar hebben wij het opgenomen. We zijn een week in de Studio West. En we hadden een prachtige tijd gehad. En het is hartstikke leuk weer. Nou, we hadden Veske natuurlijk Troy uit, maar hij wordt nou masteren en dan komt er in dwarsken wat leren. We brengen het album op 4 april uit. Wij jouwen 4 concerten in het Haske. Dat doen we op 4, 6, 11 en 13 april. En wij releasen het album op de 4e. Dan wordt het beschikbaar op cd's en komt het ook op de online streamingsplatformen. En kan het overal bij men maar wel beluisterd worden. Ja, en wij hopen er dan zeker een knallend feestje van te bouwen. Ja. Nou, als er aanvragen binnenkomen, we staan al bij Paidai en in Akkerem optreden. En daarnet zou dat wij elke week veel gaan. Dat wil ik niet meer. Nee, dat kan ik mij voorstellen. Je tekent nog net op stapje? Nou, nee. We gaan voorlopig wel even terug. Nee, ja. Zolang, ik zeg altijd, zei mijn vrouw ook altijd, zolang het Hendrik op een kruk zit en had een gitaar in de hand, dan viel hem op je best. Dat zei je stek.